Welkom bij deze kennisclip over het geven en ontvangen van peerfeedback. Voordat ik tips deel over het geven van peerfeedback, is het belangrijk om te weten wat peerfeedback is en waarom peerfeedback belangrijk is. Je peers zijn je gelijken. Peerfeedback betekent dan ook feedback tussen gelijken. Denk hierbij niet alleen aan feedback tussen twee studenten, maar ook collega's onderling kunnen elkaar peerfeedback geven. Bij het geven van peerfeedback voorzie jij het werk van een medestudent van feedback. Daarbij benoem je goede punten van het werk en geef je suggesties voor verbetering, de zogenaamde tips en tops. Je leert veel van peerfeedback, zowel van het geven als van het krijgen ervan. Zo helpt peerfeedback je kritisch te kijken naar het werk van de ander en te reflecteren op je eigen werk. Door het stuk van een ander te beoordelen, krijg je een beter beeld van de belangrijkste aandachtspunten en hoe je daar in je eigen stuk rekening mee kunt houden. Daarnaast krijg je de mogelijkheid jouw werk te vergelijken met dat van een medestudent die in een vergelijkbare fase van zijn studie zit. Je doet inspiratie op hoe het kan, maar ook hoe het wellicht niet moet. Je ontwikkelt je communicatievaardigheden door op een academisch vriendelijke manier constructieve feedback te geven. Feedback geven doe je dus ook voor jezelf. Door het ontvangen van peerfeedback krijg je niet alleen extra feedback, maar ook andersoortige feedback. Een medestudent let nu eenmaal op andere zaken dan bijvoorbeeld jouw docent. Zo attendeert de docent jou er bijvoorbeeld op dat je spelling niet op orde is. Jouw medestudent geeft wellicht concreet de spelfouten aan in je tekst. Tot slot leer je door peerfeedback samen te werken. Of je nu de gever van de feedback of de ontvanger bent. En weten hoe je moet samenwerken, daar heb je je verdere leven profijt van. Maar hoe geef je peerfeedback op een goede manier? Ik zal je de belangrijkste tips geven. 1. Wees constructief. Geef opbouwende feedback op een vriendelijke manier. Geef aan wat beter kan, maar geef ook complimenten voor de dingen die wel goed gaan. 2. Wees kritisch. Kijk goed naar het werk van de ander en durf kritische vragen te stellen. 3. Richt je feedback op specifieke aspecten van het werk en benoem deze afzonderlijk. Bijvoorbeeld: je woordenschat is goed, maar je zinsbouw klopt niet altijd. Zo ontbreekt bijvoorbeeld geregeld een werkwoord in de zin. Of: ik zie dat je veel bronnen hebt gebruikt, maar ze staan niet altijd logisch bij elkaar. Wellicht kan je de bronnen per type clusteren? 4. Zorg voor een goede onderbouwing en geef suggesties ter verbetering. Dus niet: je taalgebruik is slecht en je argumenten zijn niet steekhoudend, maar wel: ik vond je stuk helder geschreven, maar misschien zou je nog wat voorbeelden kunnen noemen om de tekst concreter te maken? Tot slot, stel vragen om je medestudent aan het denken te zetten. Het is niet de bedoeling dat jij zijn of haar werk overneemt, maar wel dat je aangeeft wat volgens jou nog niet geheel duidelijk is. Het is niet altijd even makkelijk om feedback te ontvangen. Daarom ook enkele tips om met feedback om te gaan. 1. Sta open voor de feedback van een medestudent. Leg de feedback niet meteen naast je neer als kritiek, maar ga er serieus mee aan de slag. De tekst die je medestudent voor jou heeft gelezen roept in ieder geval vragen op. 2. Probeer te begrijpen wat je medestudent bedoelt en stel vragen als je de feedback niet begrijpt. 3. Soms lijkt de feedback veel omvangrijker dan dat hij daadwerkelijk is. En daarom is het goed om de feedback af te pellen. Ga eerst met de makkelijke feedback aan de slag. Uiteindelijk houd je er wat grotere inhoudelijke punten over en zal je zien dat het best meevalt. 4. Kom je er niet direct uit? Leg de feedback dan even weg en kijk er de volgende ochtend met een frisse blik naar. Wellicht zie je dan ineens hoe het anders kan. Tot slot, onthoud dat feedback bedoeld is om je te helpen jouw werk te verbeteren. Hopelijk helpen deze tips om goede peerfeedback te geven en te ontvangen.